Mijn lievelingsbloem is een rode roos. Waarom? Ik ben geboren eind juni. En ik kan mij niet anders herinneren dan dat al mijn verjaardagsfeestjes plaatsvonden in een tuin vol bloeiende rode rozen. Ja, en dat neem je mee naarmate je ouder wordt. Dus altijd als ik jarig ben, staan er bloeiende rode rozen in de tuin. En dat wil ik heel graag altijd zo houden. Weet jij ook de lievelingsbloem van jouw vriendinnen? Van sommigen weet ik het wel. Ik weet dat sommigen heel erg van rozen houden, net als ik. Ik weet van mijn zusje, dat mag misschien ook, dat ze dol is op tulpen. Dat komt misschien omdat wij in de Bollenstreek zijn geboren. Dus wij kwamen altijd met armen vol tulpen van het veld en narcissen. Dus ik moet ook eerlijk toegeven dat na de roos staat voor mij narcis op de tweede plaats. Omdat ik narcissen zo prachtig vind als opening van het voorjaar.